Het is belangrijk natuurlijk dat nu we ook merken dat het gelukt is om ook die basiskwaliteit met elkaar ook te behalen. Om nu niet achterover te leunen, maar er blij om te zijn. En daar mogen we best ook met elkaar woorden aan geven zoals ik dat nu ook doe. Maar wel ervoor zorgen dat we het ook vasthouden. En dat waar het maar mogelijk is dat we er ook weer verder op kunnen doorbouwen. Maar weet dat ik blij ben met al datgene wat er in de afgelopen jaren is gebeurd. Onderwijshuisvesting is daar natuurlijk ook heel erg belangrijk in. Ook daarvan hebben we gezien dat de programma's die er waren in de afgelopen jaren ook resultaat hebben opgeleverd. Ik heb dat zelf ook vandaag met mijn eigen ogen op Bonaire gezien. Hele mooie schoolgebouwen ook. Maar ik weet ook dat er nog heel veel wensen ook zijn. En ook hier geldt niet achteroverleunen, maar ook weer de blik naar de toekomst. Mi parte também, como governo, nós estamos orgulhoso e contento que nós por firmar e acordo aqui. Maneira ministra Bisa, é mostra também de confiança que nós como isla nós por tomar rol mais ativo de responsabilidade que nós temos para com nossa escola. Minota Bisa aqui passou minister Takinang, ik zeg dit niet omdat de minister hier staat, pero para casualidade com o membro na Kamer e com minister de BZK, me avisa a trobe para nós é ministério de OCW, da é ministério que por fungi como exemplo para é outro ministério nang die conta atender com tarefa nang riba nos isla nang. Net ook aangegeven dat daar in dat convenant wordt gesproken over 47 miljoen dollar. Er werd net eventjes gedacht van zijn dat euro's, maar dat zijn dollars. En dat is, de gedeputeerde zei daarvan, dat is het maximumbedrag wat daarvoor beschikbaar is. Maar u snapt allemaal dat dat een immens bedrag is en waarvoor wij ook denken, en daar zijn natuurlijk ook berekeningen voor gemaakt, dat wij daarvoor de scholenbouw komen. En dan moet u echt denken, dat is niet volgend jaar allemaal klaar. Hè, dat loopt tot 2023, 2024. Maar dat is allemaal nog in de planning. Nou ja, er wordt natuurlijk al lang nagedacht over wat moet het eerst komen, wat komt daarna. En dat betekent gewoon dat we natuurlijk aan de tekentafel al bezig zijn. Zo was er gisteren eigenlijk de eerste vergadering van de stichting die eigenlijk mag bestaan nadat het convenant getekend is. Maar zo gaat het in het echte leven ook. Regeren is vooruitzien, dus we proberen natuurlijk alvast te kijken wat we het eerst gaan doen. Maar veel hangt natuurlijk af van aanbestedingen, van aannemers die tijd hebben. En pas als je dat allemaal weet, dan kun je ook echt zeggen, nou, we gaan dit in volgorde plannen en dan zal dat en dat dan klaar zijn. Wat is de hoogste prioriteit? De Christobon Waarderdoor is een prioriteit. De Pelikaan wordt een prioriteit. Dat zijn eigenlijk de eerste twee scholen waar we naar kijken.